Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert mij optredens van een hele grote band, Keizer en Delle Porte. Sfeervol, koor en metoxie together in deze studio. Maar we beginnen met Ines Timmer en haar prachtige verhaal rondom Joni Mitchell. Het weer paradies, maar ze walsten alles plat. Voor een PS Hotel, een boutique en McDonald's frietkot. Oh, maar is het zonnig altijd weer? Daar stond het wist, toch hier stond het bier. Het weer paradies, maar ze walsten alles plat. Ze kan weer naar Beermolgauw in het Beermuseum. En zo waren de mensen en daalder iedereen heel tevreden. Oh, maar is het zonnig altijd keer? Daar stond het wist, was toch hier stond het keer. Het weer paradies, maar ze walsten alles plat. Hey, Tumon, smiet, hoe komt die spuiterij nou? Jan, hij roept stekken fruit, maar jou net de bijen vol prijs. Please, oh, maar is het zonnig tot die keer? Daar stond het wist, was toch hier stond het hier. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Justernacht, jerk de kaas doorslaan. En een baasgiele taxi had samen op mijn naam. Oh, maar is het zonnig tot dit keer? Daar stond het wist, was toen hier stond het bier. Het weer paradies, maar ze walsten alles plat. Ik zei, is het zonnig tot dit keer? Daar stond het wist, was toen hier stond het bier. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Ik zei dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Ja, ze is weer even in Nederland. Ze komt natuurlijk uit Engeland, waar wij al vaak in dit programma optreden. Sterkens had ik bij op het 5 mei podium staan, Rachel Croft. Vandaar dat ik weer even in mijn bare English probeer met haar een conversatie op te zetten. Dat hing het per uitsturing altijd een beetje af van mijn vorm van de dag, om het zo maar zo te drukken. Rachel, welcome to the show. How are you doing? I'm fine, thank you. Thank you so much for having me back. It's always lovely to be here. It's been now, I think, for 3-4 years that you come here? Yes, since 2018 in November. So Time flies, isn't it? it is. I feel very at home here now. I love it. Absolutely love it. Oh, good to hear that. In England, you moved to London because of your music career. Was it a good choice till now? Yeah, certainly. I mean, it's the sort of place where if you stop, the whole world moves on, so you have to run constantly. But it's been an amazing place full of energy. It feels like there's energy and possibility at every corner there. So it's definitely the right decision, and I love it there, yeah. Ze komt natuurlijk in Engeland, maar ze had echt heel bewust op een gegeven moment kiezen om naar Londen te gaan. Dat is een beetje het centrum van de muziekwereld, zeker daar. On what level are you now in your career? I think you had a plan, and where are you now? So, of course, COVID scuppers many things. It was bad, isn't it? It was bad, but I'm now expanding my tours in Europe. I'm playing in Switzerland, France, and Italy next year in the spring. I've also been played on the BBC, and my music's been played on television for some shows. So things have been growing, and now what I'm doing is I'm working towards finding the perfect sound with lots of different producers. So I'm in an exploratory phase at the moment and trying to release a lot of songs in staggered ways every 2 months.
Ik vreeg haar, want ze is natuurlijk wel met haar carrière bezig. Die hele pandemie kwam er natuurlijk ook in Engeland wat tussen terug fietsen. Maar dit is wel een dame met mij in plan. En ze is intussen dus net alleen verhuizen naar Londen. Maar ze had ik voor de BBC optreden, radio en televisie. Is echt heel belangrijk. Wat dat toen belangrijk. Maar ze gaat ook Europa terug onder oren Zwitserland. You still acting like a solo artist, or do you have plans to play with a band? So because I moved to London, all the bandmates that I had on my old songs were always in Yorkshire, but I need to find new ones because of the travel is difficult. So I'm working on that at the moment, and I've just booked a show in London on the 15th of March. That will be a full band. So I'm going to try my best to get that to happen. And I've also been talking to Real Cool Management, the guy who makes it possible for me to be here, Douwe, about possibly having a couple of people with me for my next tours here for my own music. So I'm thinking about growing into a band very soon. It's about time, I think. Is your sound different than 2-3 years ago? Yeah, definitely. I think I've got a lot more, maybe a bit more sort of anger in some of them. And Is it more pop music? well, no, I think it's indie rock Americana. I'm in the alternative space. So things that are, I mean, I'm growing every time I write. So I'm always changing, but I'm still me from before too. Ze gaat toch wat meer naar het bandloot daar, wat alternatiever, een beetje rock, een beetje nou ja, independent music om het zo maar zo te drukken. Dus wat dat belangrijk, haar geluid zit ik zeker net stil. Ik vind het hartstikke leuk om die ontwikkelingen zo een beetje van haar mij te maken. Ja, Per die vriend van het eerste jaar en zeg je het nog wel even terug. What are the concrete plans for the coming weeks, months? Coming weeks, well, I'm doing the tour obviously here, and I'm coming back again in December. Yeah, and then February. But at the moment I'm in the studio and I'm recording live videos. So it's all about creation of music. And then next year I'll be coming back, and then I'll be in all these other places as well. So I'm just growing slowly. You know, things are all burning away happily. One day they'll explode in some magical way. I hope so for you. Great to have you on the show. You're going to play here, Buus in Noorderwien. Dit is Rachel Croft live in Noorderwien. Weave a bird, weave your melody from the branch of the sycamore tree. I am bound, you are free. Why do you whisper to me? I know straight and neat, with markers each step of the way, complete from the beat of 1,000 feet. So why am I yearning to stray? Weave a bird, weave your melody branch of a sycamore tree. I am bound and you are free. Why call you softly to me? I know that the road may be safe and clear, but there is a price you must pay, and slip you through the cracks and you won't get back, and all who have seen look away. Weave a bird, weave your melody from the branch of a sycamore tree. I will come, wait for me. I wish to learn to
your melody from the branch of a sycamore tree. For at last now I see the weaver bird, I am she. I'm not lost, for I am free. My life belongs just to me. Ja, wat een talent net. Rachel Croft. Ze komt dus uit Engeland bij. Vaak de gastwest in dit programma. Ze komt weer om naar Friesland. Ze is druk dwaan met nieuw materiaal. Ik vond het heel mooi om haar weer eens even in deze studio te treffen. Ze is alweer op een paar trouwens. Echt mooi om te treffen. Deze dame hier naast me. Vaak al te gastwest. En Joert is er weer in verband met een prachtig mooi project. Beetje horter en stoten. Toch al dat COVID-geneuzel. Nou ja, het is hoe het los weer net. Maar intussen is alles uit. CD, de vaststelling draait. Ines Timmer, Gaas. Baas, gele taxi. Ik zit het hard verkeerd. Het is baas gele taxi, ja. Hoe gaat het met de vaststelling? Weer die vraag. Ja, hartstikke best. Hij zou wat vaker verkocht worden kunnen. Maar we zijn natuurlijk mijn 12 man. Dus ik snap wel dat het net zo makkelijk is als wanneer zo zei, hier ben ik met mijn gitaar. Maar het is echt een ontzettend mooie voorstelling. We staan snijn in Wommels, in het Reerde Hinder. Dat wordt het oorskiën van de Grutte Zeel. Heel spietig, maar... Ja, een beetje dubbel, hè? Ja, natuurlijk. Het is, ja. Maar partir c'est mourir un peu. Dat is Grieks. En... dus we beginnen om 11 uur. En het is de oorzettingen ben al hier in het Fries. Epidam heeft hele mooie oorzettingen maken. Er is ook een tekstboek en een cd zoals toen zei dus, en een LP. En Ja, vinyl, hè? Is dat vinyl plaat bij? Ja, ik denk, ik toch toen ik denk, maar dit moet op een plaat, ja. En ook Johnny, ik denk dat hij wel een echte liefhebster is wat dat betreft. Absoluut, ja, absoluut. Ja, de tussentekst ben ik Nederlands. Elk en ieder kan het volgen. Ik vertel heel zo door haar werk, want zij schreeuwt heel associatief en soms denk je, Amelia, waar heeft het met te krijgen? Maar dat vertel ik. En ik heb natuurlijk een fucking fantastische band. Geweldig muzikant. Nou, we gaan ze alleen maar jongen, want het begin van het programma misschien nog een keer spelen. Even hoe Johnny Mitchell, want daar wisten ze al een hele product van. Dan bouwt er een hele vaststelling omheen. Is er nou wat verloren in die idee rondom die vrouw? Ja, hoe meer dat ik over haar lees, hoe fascinerender ik haar vind. En hoe meer ik van mezelf erin herken. Want zij is net in een hokje te plaatsen. En dat zei ze bij mij ook altijd van, ja, wat doet die in een stemmen nou? Is dat nou jazz of pop of folk? Het gaat altijd door Ierald natuurlijk, en terecht. En we komen het komend ik Peter van der Zaag en ik mijn Ierald-programma. Dat liet ik nou, zei ik even, maar uit mijn... Kom maar bij. Ja. En, het is een ongelooflijke taaie vrouw. Hij doet ze jongen hier weer, kregen ze polio. Daar had ze als band al zat ze in vochten dat ze toch weer rennen koen en gitaar spelen koen. En nog steeds doet ze zijn nog weer even op, hè? Nou ja, ze is 24 juli, had ze voor het eerst zo'n 20 jaar had ze weer zongen op het Newport Folk Festival. Wat vond je daarvan? Dubbel. Aan de ene kant, ik hier trainen in de egen dat zo'n grote held, in mijn egen de beste vrouwelijke singer-songwriter, zeker uit de 20e eeuw. Dat vond ik dus. Maar aan de andere kant denk ik, ze is zo'n november 79 worden. Ze had altijd het pakje sigaretten die hij smoked. Dus ja, die stem is natuurlijk net meer wat het. En ze had een aneurysma gewoon. Dus ze had een enorme klap gewoon. Maar ook daar had ze zichzelf weer naar voren vochten, zeg maar. En ze had bij YouTube filmpjes zien hoe speel ik alweer gitaar. En dan merk je wel dat ze gewoon moeite heeft met night. Maar goed, dat heb ik. De dingen onthouden en reproduceren. Dat is niet altijd makkelijk. Maar als die opnames zucht en hoe ze dan Big Summertime zongt. Nou, dat is piekenvel puur. Dat is zo bijzonder. En ik haar eigen dingen natuurlijk. Ja, die stem. Ze zei hier vroeger 2-3 octaven. En dat hege, die kopstem is natuurlijk helemaal voort. Dus ze bromt nou in een soort gemoedelijke alt-ligging. En dat doet ze geweldig. Ja, het volgende jaar binnen we 2 concerten. Echoes of the Valley, of Echoes of the Canyon sites, the Canyon. Together met Brandy Carlisle. En er is nou ook geen kaart meer te krijgen.
Kan ik me heel goed voorstellen. Hier we erheen. Dan gaan we er zeker in. Ja. Ik die gewoon naar voren trilt. Ja. De gist, mij de hele band en koor een aantal nummers hier waren. Het goeie nice, dames en heren, is ik nog. Dat er nog wel een grutter opname achter wij komt. En die sturen van mij Christ uit. Dus Johnny Mitchell, Ines Timmer en al die fantastische muzikanten. Werden produceren net alleen bij de omroep, maar dus echt gewoon op de planken. Onder andere dus in Wommels. Ja, en dan 24 november in Balk, 21 januari in Lemmer en de rest van de programmering die komt nog. En dit is live in Noorderwien. Ben onder kreeft vuur bende. Jou haar een naam die het kenbaar is. Neem haar grien en de winter stil haar spaar je. Neem haar grien om haar oren te bewaren. Liet ze knien. Don't shoot him Hij ging naar California. Daar zo een meisje het warmer haar. Dat dorst hem een schreeuwen gauw. Haar eigen bin blauw. Hij stuurt een gedichtje en het verhaal is die. Liet ze knien. Hij is ik saam dwarmer. Krijgt al lieke green. Als de kleur die te naaien mij tiet jouwt. Doos is het krookjes aan. En ze mooi naar squallen brengen. Krijgt al lieke green. Als de nacht die het noorderjocht dus jouwt. Ook krijgt ijspegels en je klein. En soms dan branden tranen. Ben mij een benlijk wezen. Vurg van een legens te lezen soms. Want toch haast bij het tekenen die namen zet. Best triest en onzeker, maar beschammen net. Liet ze knien, maar gelukt hij redden. Krijgt al lieke grien, als de kleur die te naaien mij tiet jouwt. Doos is het krookjes aan. En ze mooi naar squallen brengen. Krijgt al lieke green. Als de nacht die het noorderjocht us jouwt. Doe krijgt ijspegels en je klein. En soms dan bronnen tranen. Negen speed coyote. Zijn skinnerachtergrond is zijn mees. Ik zit de ganse nacht in studio's en doe petit mois op die ranch. Want op plus een stal en Mary stut. Mij de zinnen in het komen en ik kom krijg thuis mijn opname brut. Maar is het net een wonder hoe erbij al de hoed en het bloed en de bliksem de lippen bereikt. Maar eerst ben ik. En toch viel ik binnen, al fine-tuned op een hier, nee. Dat is net een riet, maar trogreden.
lang als je wij. Door zeers gewone liefde, een feest van een witte strepen op een snelweg. De stier pleert zijn brand, weet hoe vier op een ronde. Het wie omtrent middernacht en wij passeerden die tragedie daar rond de oorslag mij een pleisterplak. Mij een bandje van inheemsen en hippers en hossers door de vlier en het koel net oos. Die coyote van mijn noos, hij trilt mij in een hoek en er is geen ho. Hij sleept mij op het doos weer en wij doosje close en slow. Hij had een vrommes thuis. En daar liggen vrommen hier in het café en al wil hij mij ik nog eens mijn idee. Waarom dronk sto ik zo'n bier en gie ik daar in mij? Toen zeers gewoon een lifter, een feestje van een witte strepen op een snelweg. Ik zie een coyote liek in het gezicht. Onderwijs bij belt Jenny in mijn pettelon. Hij draafde toch een tarweveld. Ja, jent op wild oor en een wikkel moette mij hem. Coyote sprong recht omheen, van liek zien wezen. Hij had eigen krekt als dient onder die tjustere glazen. Elk is op zoek naar de wijnmotels. En doet het elkaar god en oergedien naar de binnen van hemzelf. En neemt zijn tijdelijke lovers en zijn geest verrommers, want Safedel stop passie. Nee, geen speed coyote, ik wie ik maar onderwijs. Toch zeers gewoon een lifter, een feestje van een witte strepen op een snelweg. Coyote zit in een koffieshop. Hij stort een gat in zijn zak pakt ei. Hij groet nog meer lucht door zijn vingers. En zocht de chaser efter een ei. Hij is hier te vier van de paai. Van Fundy, van Skimmel, Mary en Zeebok en Tij. En de lucht verfrist de jammerkes. En de typemachines dies. Vertel het wonderkleer. Elk matro de tijd maar zijn eigen strijd of was leven je fijn. Ik joeg het om mezelf, ik oren, vlechte in gewraksel mijn in ego. En dan dit vuur, nog jong hier on die Eskimo, on die lifter, on die feestne van het tinnen witte strepen op een vrije wei. Ines Timmer, hier live in de studio met een geweldige band. En de achtergrondjongens, fantastisch om ze bezig te zien. Zeker met dat hele Joni Mitchell project dus. Maar de Chris, die heeft vol slijn uit. En dan show je hem echt een groot deel van de hele show. Ze is op een paard. En ja, het wordt het laatste optreden. Ik in Wommels van het Reerde Hinder. Dus wees er vooral bij. Snijd een beetje Ines Timmer live. Af en toe live ha. Dit is een band die live altijd behoorlijk stevig uitpakt. En zij vieren weer een feestje. Reng er nog een Riekers even nu te nog in van de band. Jittezer. Ja, Hoe is het bij Jittezer? Ja, best. Heel best. Leef je hem nog? Jazeker. Het verhoor hier stiet alles ik al gepland. Dus ja, wij ben, ze hadden nog... Nou lul ik er maar Arie nog, maar dat heeft het niks. Ja. Ze hebben nog die kon, die ben er nog steeds niet in 30 hier. En we spelen nog 8 keer per jaar. En dat is altijd volle bak en een machtmooi feestje. Is dat maximaal? Ja, dat is 2 jaar. We worden het al wel iets ouder. En nee, maar we hebben het wel druk. En het is zo mooi. En zo kunnen wij uitkiezen. En dat is, ja, dat is natuurlijk dat is een voorrecht. En dat is ik machtig mooi. Er is bijvoorbeeld
begin januari met 3 keer niks en een hoenekap in het balwerk. En Loekrok hoor hier en nog een stukje wat. Dat wordt hartstikke mooi. Je kunt echt net lid, hè? Nee, het is, wist de muziekmaatje feest mooi. Waar zit ik nooit weer over stapje. Maar als we even naar spelen, dan spelen we gewoon even net. Ja, even pauze. Dan sok ze wat. Ja, skof mag zeggen. Ja, het is feest te leuk. Feest te leuk. Ja. Ja, inpluggen en rammen. Ja, machtig mooi. Machtig. Screw je hem dan nog nummers of net? Ja. Hij krijgt een nummer die wordt ik speel met Sjaan Banaan horen weken. Dat de Ridders van de Dik, het konvooi van Friesland. En Wolfloi zoals niks. En zo hebben we bloed toch een beetje de boerenrak spelen in plattelands taal. Dat spreken wij. En dat komt aardig gewoon. Dat dacht ik ook wel. Goed. Kapstok die in ieder geval even vredig om je te komen is... Ja, ze is het zelf maar even. Sjaan Festival, wat is dat? Sjaan Banaan. Zo hangt het een banaan onder. Hè? Ja. Sjaan Banaan, wie vroeger een huishoudster in Sneek van Ardenom in het klooster. En elke keer dat wij met z'n niks te merken bleef de kontje aanleiden, dan zei ze altijd: ik bel de politie. En toen hebben wij hier of zo'n leentag met een festival en het wordt het Sjaan Banaan Festival. En dat is het kromste festival van Friesland. En dat gaat altijd hartstikke best. Maar ik deze keer ben een stukje wat bands. Quiet as Always, dat is een plaatselijke band, iets van ik. Wij proberen sowieso, hoewel wij spelen, proberen wij een plaatselijke band bij te krijgen. Omdat er verhip te weinig podiums binnen natuurlijk. Hè. Wordt er net beter op, hè? Nou ja, wij stonden vroeger in alle jeugdzozen, dwarpshuizen, et cetera. Maar die ben er gewoon niet meer. Dus dat is gewoon van mij bands. Het is eigenlijk eerst een beetje het faillissement van de muziek dat wij er nog steeds binnen. Dan de hier Oh, ben ik net helemaal maar hier. Nou, maar Ik vind het mooi dat je hem erop bent, maar er moeten jonge bands bij komen. nou ja, maar die komen haast net. En dat is natuurlijk verrekte spietig. Want je hoort het elke keer op iPop ik. En zo het hier hier speelt als headliner, het oor hier Hoenekap als headliner, dat is het genoeg. En samen moest het dan ook beschermd. Nou, daarom jouw ik beginnende bands, jouw wijnkomers, en die kunnen muziek mij spelen. Dan heeft Rocco Roadhawks, die speel je al wat langer. Die zit heeft op het eindje, dus ik was hun laatste worden. Ja, Dan komt Jetty hier een uur lang echt beuken. Echt, dat was net mooi, maatje. Dat wordt fantastisch. Ja, de hoest hier net de cam, gaat helemaal oranje staan. Ja, en voor elk wat wil te doen lezen. En van alles eromheen, hè, want mijn oerbuurman, Sjouke Bouma, is slager. En die kon bakken, die had een broodje Sjaan Banaan. Die had een broodje Rederikers en een broodje Huning op een helm. Wat zit daarin, Rederikers? Dat is volgens mij poelpark maar reden saus. Laten we wat eten. Ja, dat wil ook heerlijk. En we hebben Henk uit Gambia, die heb ik vliegend getroffen. Dat is een hele grote bruine man. En die komt ik en dan krijg ik maar hem en zijn blonde vrouw op een foto. En dat schijnt ik heel erg bijzonder te worden. Lekker tijd, ik mag net alles vertellen. Wanneer is het? Het is sneeuwen, 26 november. Als een pielen langer heeft, is 15 centimeter met euro betalen bij het pesje. En het is in het zalencentrum in Sneek. We hebben nog een voorverkoop, er zijn nog wat kaarten in de voorverkoop bij de marktloods in Sneek. Voor 50 en nog een kaas voor Santje 50. En ja, je wilt lang op praten wil. Dit wordt machtig mooi. Nou ja, we hadden er nou al hoor. Ja, nou sowieso. Nee, maar dat is zo. Ik ken me het meest natuurlijk weten laten, want zo zonde wees dat soort mensen zeggen, verjaardag ik daar maar geweest. Dat wordt een mooi feestje. Kom al again. Net stenen, maar daarheen. Ik liet het festival, post ik er nog even zien. 26 november dus. En het Sjaan Festival. Riekes, succes jongen. Dank u wel. Als ik leer Willem. Hey. En wij gaan terug met muziek. Bijzondere muziek. Judith Loudwij, Femke heet ze. En zij had een artiestennaam. Dat heet Metoxie. Ze maakt een beetje muziek in de richting van Lana Del Rey. Maar nu had ze er ook nog een heel koor bij. Live in Noorderwien. I feel lost, I feel down. How did it feel again when you were around? Days go by and I get older. I wish I could feel your hands on my shoulder, just to feel, just to hold, just to know that you're not gone. And it feels so alone, but in my dreams you're around.
remember that day I got the call that changed it all. I stood front line, give me a sign, just to feel, just to hold, just to know that you're not gone, and it feels so alone. But in my dreams you're you're in my dreams, your voice I hear calling my name loud and clear. It feels so real, your presence there, and I swear for a moment you're Around heet het nummer van Metoxy, dat is Femke. En ik ken haar natuurlijk wel van interviews en mooie verhalen. Dat ze dit zelf al produceert. Maar ze had hier een fantastisch koor, mijn naam. En ik nog een geweldige pianist achter de vleugel. Dus dan wordt het ineens wel heel tastbaar, zoek ze wel. Een prachtig nummer, we krijgen nog een nummer. Femke, mooi, dat is de best. Metoxy. Ja, dankjewel. Leuk dat ik hier mag zijn. Vertel even, wat voor koor is dit? Dit is het Zingen voor je Leven koor uit Leeuwarden. En mijn moeder heeft vroeger in dit koor gezeten. En zo ken ik Hinke ook. Zo ken ik ook wel een aantal leden van het koor nog. En later heb ik dus weer contact gezocht met Hinke. Omdat ik dus dit nummer ook over mijn moeder heb geschreven. En toen zijn we de samenwerking gestart. Ja, want ik ken die als een muzikant die vooral thuis aan het produceren is. Dat hing het ook heel zwier op elektronica. En dit is puur natuur, hè? Ja, klopt. Ja, ik vind het ook echt super vet om te doen. Als een EP uitbracht, Part of Life. Titelnummer hier staan, ik live dan. Wat voor plan hast voor de komende tijd? De plannen, ik heb nog een optreden staan in De Bres. Op 9 december is dat, in de avond. En ondertussen ben ik ook gewoon nieuwe muziek aan het schrijven. En ook met een nieuwe EP ben ik weer bezig. Dus, Kom zo weer bij die waarom. Ik ga eerst even naar de dame achter de vleugel. Dit is wel een wat anders wat je hem normaal doet, denk ik of net? Ja, nou ja, wij doen allerhande dingen. Wat doe je hem normaal gesproken? Maar dit koor, jongen, gewoon liedjes jongen. Het is een koor, het is een soort lotgenotengroep. Zingen voor je leven koor is onderdeel van de Stichting Kanker in Beeld. Het is een landelijke stichting van mensen die verbonden binnen als lotgenoten door de ziekte kanker. En zodoende is Femke haar met ik bij huis kwam. En Femke is overleden in de tussentijd. En dus wij binnen heel gerutst dat zij dit maar u dwavel. En dat wij hierbij betrokken binnen. Echt toch hele sfeervolle muziek, hè? Ja, jongen, fantastisch. En het is natuurlijk muziek die een gevoel van het zuiver van rouw. Van Femke is dit een hele iets om het een plakje aan te kennen. Dat is een groot proces. En mem is net zo oud worden. En dat is voor u als groep fijn om daar mee om te gaan. Om daar een plakje aan te gaan. En dat het leven, ondanks alle zinslagen, ik weer verder gaat. Ja, maar toch weer terug, hè? En daar kan muziek absoluut een rol in spelen. Hield dat voor jou, hè? Dat die muziek zo belangrijk wordt dan? Ja, muziek is altijd iets boeiends en geeft emoties. Het geeft ook troost, denk ik. En geeft troost. En daarmee kun je verwerken wat je doet en wat je voelt. Hoe is het voor jou om maar niet eens bij Femke op te treden? Want dit is eigenlijk hele moderne muziek, hè? Ja, dat
is natuurlijk wel een goed idee. En wat oefen die matten? Nee, nog niet, maar wie weet komt het nog. Wel leuk dat dit wat bij elkaar komt op deze manier. Ja, dat is wel erg mooi. Ja. Ja, een bijzonder verhaal, zei. Ja, en ik heb haar moeder dus nog lang meegemaakt. Hè? En dan voel je dat toch gewoon mee. Dat is prachtig. Dat de dochter nu weer met ons optreedt. Ja, geweldig. Zeg in de generaties weer terug. Hè? Ja, en dat geeft troost en een toekomst. Ik ga naar de toekomst, want je bent jong, je bent talentvol. Ik volg die al een tijdje vanuit Noorderwind met die muzikale avonturen. Nou, plan genoeg. En een bijzonder verhaal. Is het heel emotioneel voor jou? Om die mem had een historie met zijn koor. Dan was het misschien wel heel vaak weer herinnerd. Hè? Ja, maar het is niet, het is totaal voor mij niet op een negatieve manier of zo. Positief juist. Ja, ik vind het juist heel fijn om dit te doen. Het is ook een herinnering aan haar, wat mij inderdaad ook troost geeft en ook juist vrolijk maakt. Dat ik het ook koester weer. Dus dat. Tot de volgende keer, is ik al vast. Zeg je nog een noemen waar Mijn Femke met Toxie dus. Als het meer van haar jaren was, er zit van alles op internet wel. En dan zie je inderdaad even onder de naam Metoxie. Dit is live in Noorderwind met het nummer Part of Life. I smoke sometimes, and I don't even know why. Guess it's true what they say. Yeah, that life is hard. Yeah, I know it's rough. I remember what you say. Yeah, it's a part of life. And I don't even know why, 'cause I know I'm not alright. And it's not fair, the loss we share. But I know that it's a part of life. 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 I run sometimes, afraid I fall behind. Guess it's true what they say. Yeah, you can't run away. What you're running from will stay till you make it go away. It's a part of life. And I don't even know why, 'cause I know you're not alright. And it's not fair, the loss we share. But I know that it's a part of life. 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 The ghosts from the past, the memories in my head, it haunts me. It haunts me. The love we shared, how can I ever forget? It haunts me. It haunts me. But it's a part of life. It's a part of life. It's a part of
Metoxie, oftewel Femke Kuiper hier uit Ljouwdwijk bij een prachtig koor. Mooi om ze hier in de studio te zien. Sfeervolle muziek. We gaan even naar een band. Eigenlijk spelen ze al een hele tijd met elkaar, maar er is een nieuw album uit. Echte mannen. Het heet Keizer en de Laporta. Het is eigenlijk een soort liedse basis en ze nog vrezen er ook muzikanten bij. Bouke Beert, vertel even hoe het verhaal zit tussen je. Ja, dat klopt. Wij zijn in 2013 bij René en ik te gaan begonnen. Nou ja, op een gegeven moment kwam Sison er ook bij. En nou ja, dat was heel iets wat grutter. Op bruiloften, dwarfsfeesten. Ja, in corona, toen lag de heleboel plat. Dachten we halen hier nog wat eigen noemers op de planken lezen. Dus daar moeten we maar even omgringen. En ja, de rest is skiertnis, om zo maar te zeggen. Maar echte mannen? Echte mannen, ja, nou ja, dat is jammer om die heen. Echte mannen en een paar vrouwen erbij. Maar dat, ja. Ja. Hoe heb je het opgepakt? Ja, is het vooral via e-mail en digitale routes gaan of ben je met Bouke geweest om te schreeuwen? Nou ja, de line heel soort noemers hebben we eigenlijk zelf. Nou ja, René die had een heel soort schreeuwen en ik had zelf een paar versjes schreeuwen. En toen we het eigenlijk ombeurten de studio in doeken. Want ja, te jaren komen maar corona, dat kon natuurlijk net. Ja, dus ombeurten de studio in en nou ja, heel die mensen erbij. We hebben dus een kernteam besteed uit 4 of 4 man. En dan dat vullen we om met achtergrondzangeressen en blazers. Ja, dus, ja, mooi. Je moet weer voor u optreden. René, stel even de band voor. Frank Bremer, Stessie Stormer, helemaal ver weg daar Mr. Hightower, Remco Hoogsteen op toetsen, Keil de Laporte op bas, Bouke Beert leadzang en dan hebben we natuurlijk... de saxofonisten nog? De saxofonisten en de trompetisten, die zijn al fut. Ja, die komen er zo hoor. Dat zijn Meike en we hebben een dame ingevlogen en ik ben de naam kwijt. Dat is echt heel erg, hè? Want onze vaste saxofonist die kon niet vandaag. Ja, komt wel goed. En de drummer? Nee, die heet ook René, maar dan met een E extra. En Max Mollema, daar achter het scherm. Hey Max, dat is de hele gang. Maar lekker ontspelen altijd, zo'n 2013 dus al? Ja. Gewoon voor de hobby? Nee, we hebben wel betaalde gigs gedaan ook. Voor lege zalen. Ja. Maar gewoon lekker lol trappen dus? Dat is het belangrijkste, dat we plezier hebben in wat we doen. Ja. En echte mannen. Het gaat door echte mannen, dus het album? Nou, weet je, Chaka Khan heeft een liedje over vrouwen gemaakt. En zo zijn er een heleboel van dat soort liedjes. En wij dachten van ja, shit, wij komen er wel maar bekijkt vanaf. Ja, maar dan zijn we nu echte mannen. Ja, precies. Zo we hier het. Ja. Ambities, lekker spelen dus en anders een betaalde klus. Ja, en we zoeken een boeker die ons volgend jaar zomer... in de Ziggo Dome? Nee, gewoon alle leuke festivals in Noorden. Mooie grets trouwens. Ja, dat vonden wij ook. Was hem al lang of net? Ja, een jaar of 5, 6. Ja. Leuk dan er binnen. Echt helemaal tof. Nederlandstalig, bewuste keuze, want je hebt nog even woord in het Fries, hè? Ja, we hebben ook, nou ja, eigenlijk is het een trijentalig album, maar Engels, Nederlands en dus Fries kijk erbij. Ja, en het volgende album daar zal wat meer Fries op komen om, nou ja, ik dat pompelblaadje wat sneller kloppen te litten. Voor de echte Friesen onder u. Wij zijn er helemaal voor. Tof dat je er binnen. Hartstikke mooi. In Noorderwien. En dit is live in Noorderwien. Keizer en de Laporte. Ik wil op jou geen indruk maken, nee dat is niet mijn stijl. Ben niet de snelste, de beste, de mooiste, nee dat is geen geheim. Ik weet ik ben niet spannend en dat wil ik ook niet zijn. Ik ben gewoon wie ik ben, dat is genoeg voor mij. Jij wilt niet zien wat ik bedoel, je doet je ogen dicht. Je wilt niet weten wat
wat je voelt, omdat dat verplicht. Ik weet dat jij je vrijheid zoekt, maar ook niet alleen wilt zijn. Dus weet je nu niet wat je moet en doet jezelf pijn. Maar een vrouw als jij moet beter weten wat iemand als ik van haar denkt. Ja, een vrouw als jij moet beter weten wat een man als ik haar geven kan. Jij weet nu niet wat je wilt, misschien weet jij dat nooit. Je zegt dat jij je schuldig voelt, oh, omdat je het even klooit. Maar hoe weet jij nu wat ik voel, als je er niet naar vraagt? Dus doe nou niet zo onderkoeld, het kan ook nog vandaag. Maar een vrouw als jij moet beter weten wat iemand als ik van haar denkt. Ja, een vrouw als jij moet beter weten wat een man als ik haar geven kan.
is al genoeg. Dan kom ik naar je toe. Dan kom ik naar je toe. Dan kom ik naar je toe. Er was nooit een ander zoals jij. Zo slim en naïef tegelijk. En alhoewel ik jou niet heb, wil ik je ook niet kwijt. Jij wil niet kiezen, maar ik heb de tijd. Als je me roept, kom ik naar je toe. Alleen maar aan me denken is al genoeg. Als je me roept, kom ik naar je toe. Als je me roept, dan kom ik naar je toe. Als je me roept, dan kom ik naar je toe. Als je me roept, kom ik naar je toe. Alleen maar aan me denken is al genoeg. Als je me roept, kom ik naar je toe. Als je me roept, kom ik naar je toe. Als je me roept, dan kom ik naar je toe. Kom ik naar je toe. Als je me roept, dan kom ik naar je toe. De heren en dames dus van Keizer en Della Porte. Echte mannen, album is uit, is overal wel te vinden op het internet. We gaan nog een live nummer hier in de studio met hun, maar allereerst bedankt voor het zien. Bedankt voor het harkje. Dit wie Noorderwien. Nee, wie ben we er weer. Hoi. Ik kleed je aan. Ik hou je niet tegen. Je zegt dat je moet gaan. Dat ik jou maar moet vergeten. Ik hou je vast. En je kijkt me nog eens aan. Ik hoor de deur dichtslaan. Je vertelde mij dat je echt veel om me gaf. En wat je zei gaf me zoveel kracht om te klimmen over bergen in mijn hoofd. Nu ben ik totaal verdoofd. Een eigen weg voor ons allebei. Een splitsing, een kruispunt of een vluchtstrook. Een eigen weg, een eigen doel. Uitgaan van je eigen gevoel. Je maakt je op, maar niet voor mij.
alles wat je zei. En al die keren dat je mij jouw liefde gaf. En wat ik in jouw ogen zag. Ik kijk jou aan, op zoek naar iets. En jij kijkt terug, maar ik zie niets. Een spoor van liefde, zoals ik die daar eens zag. Nou, wat is in jouw ogen lag. Een eigen weg voor ons allebei. Een splitsing, een kruispunt of een vluchtstroom. Een eigen weg, een eigen doel. Uitgaan van je eigen gevoel. Vallen je net, maar ik des er meer. Maar door mijn donders, maar toch. Keer op keer, het is juist in de simmer, maar het is net koud. In de bletse zoede, hele brood. Het is geen goeie simmer, voor die en mij. Oh, weer een simmer, maar gauw voorbij. Ik jou niet op het donder en dan lust onleuk. Nog griener als een big rally gast. Ik doe niet verkeerd, nee, het laat om die. Oh, weer is een simmer, maar gauw voorbij.
superstoel. Of sokkenbal, ja, branden waar ik het dan van mij. Oh, wat een hemel. Wat een einde wat ik net had. Of sokkenbal, je sokjes, blokjes.